Goedenavond, welkom. Mijn naam is Yvonne van Dijk. Ik ben gespecialiseerd trauma-verpleegkundige in het ziekenhuis in Maastricht. En dan werk ik ook als onderzoeker. En ik vind het leuk dat u hier bent. Ik ga u iets vertellen over een aantal activiteiten die we hebben gedaan om zorg voor mensen met rheumatische aandoeningen te verbeteren. Daar hebben we onderzoek naar gedaan en ik zal u het een en ander gaan uitleggen. Voordat ik begin, ik weet niet, is er iemand die zelf een beeld heeft bij reuma? Want heel vaak wordt er gedacht van ja, het is iets voor alle mensen. Nee, ik ken wel jongeren. Ja, u kent wel jonge mensen. Goed. Want voordat ik verder ga met mijn praatje, wil ik daar eigenlijk heel kort eventjes op ingaan. En hoop ik dat de techniek werkt. Want ik wil u gewoon een filmpje laten zien. Het allermoeilijkste aan reuma vind ik dat ik zo klein ben en dat ik eigenlijk niet of dingen niet kan doen die andere normale kinderen wel kunnen. Zoals fietsen, voetballen, uithangen. Ja, dat soort dingen. Sporten. Olivier Robertson wordt geboren als een kerngezonde baby. Maar op 1-jarige leeftijd wordt in zijn lichaampje reuma gevonden. Het heeft grote gevolgen voor de dan nog kleine Olivier. Een continue pijn is onderdeel van zijn leventje geworden. Ja, ik heb eigenlijk al mijn hele leven pijn. En die pijn, dat voelt eigenlijk alsof er monstertjes in mijn bot zit. In mijn botten zitten en die eten het bot op. Welke schouder doet nou pijn? Een afgebeten handje. Omdat de pijn in zijn lichaam toeneemt, brengt Olivier zijn eerste jaren voornamelijk door in het ziekenhuis. Al op 5-jarige leeftijd ondergaat hij zijn eerste grote operatie, een beenmergtransplantatie. Ja, toen heb ik allemaal buisjes en slangen in me gehad. En dat deed allemaal zeer en was niet leuk. Ik voelde me toen echt heel rot. Het leek net alsof ik gewoon een blok was dat stil stond en niks kon. Ik was heel stijf. Nu, 7 jaar later, is Olivier herstellende van zijn tweede grote ingreep. Hij heeft een kunstheup gekregen. Een oplossing die de pijn tijdelijk kan verminderen. Maar het is voor Olivier niet alleen de fysieke pijn die het leven met reuma zwaar maakt. Ik ben toch anders als anderen. Ik heb heel lang eigenlijk stilgestaan met groeien. Ze behandelen me wel als gewoon wie ik ben, maar toch, ik blijf altijd anders als anderen. Ja, en dat is gewoon echt niet leuk. Nee. Het is alsof je elke dag met het verkeerde been uit bed stapt. Gewoon door de pijn, slecht gehumeurd. En ja, je wilt gewoon die pijn, die wil je weggooien, daar wil je vanaf. Toch probeert Olivier, positief als hij is, er het beste van te maken. Op school werkt hij hard, want ondanks al zijn beperkingen heeft hij een droom. Ja, ik heb wel één droom en dat is acteur worden, want dat is eigenlijk zo'n beetje het enige werk waar ik iemand anders kan zijn dan dat ik ben. Dus ja, want het is niet zo leuk om mij te zijn, dus dan wil ik ook wel eens iemand anders spelen. Iemand die geen pijn heeft. Gewoon iemand anders. Even kijken. Hij kan het mooi vertellen. Ja. Want goed, welke leeftijd ook, je zal het maar krijgen, je zal het maar hebben. En wat moet je dan? En dat is een beetje waar het werk wat ik doe over gaat. In de presentatie wil ik kort iets vertellen over reuma. Om gewoon te schetsen van ja, waar hebben we het nou eigenlijk over? En ik wil het hebben over zorg en zorgverbetering voor mensen met rheumatische aandoeningen. En ik zal
de voorbeelden van een aantal onderzoeken die we hebben gedaan hier laten zien. Allereerst, wat is reuma nou? Reumatologie is een vakgebied en het houdt zich bezig met klachten in het bewegingsapparaat die niet worden veroorzaakt door een ongeluk. Als je kijkt wereldwijd, dan zijn de schattingen dat tussen de 10 en de 20% van alle mensen een reumatische aandoening heeft. Dus het gaat over grote groepen mensen. Er zijn meer dan 200 soorten reuma en er is heel veel verschil tussen al die soorten. En wat ze allemaal gemeen hebben, is dat ze gepaard gaan met pijn, stijfheid, vaak ook vermoeidheid. Het gaat om klachten van het bewegingsapparaat, dus je kan je voorstellen als je pijn hebt in je bewegingsapparaat, dat je een probleem hebt in je mobiliteit. Dat het moeilijk is om deel te nemen aan sociaal leven, boodschappen doen, stappen met vrienden, maar ook dat het lastig is om je werk te doen. Alle reumatische aandoeningen, of bijna allemaal, zijn ze chronisch. Dat betekent dat we ze nog niet kunnen genezen. Er wordt hard aan gewerkt, maar het is gewoon nog niet zover. En je kan je voorstellen, als je iedere dag opnieuw weer geconfronteerd wordt met beperkingen, dat dat een enorme impact heeft op je leven. Maar het feit dat mensen met reumatische aandoeningen vaak een beroep moeten doen op de gezondheidszorg, maar ook omdat ze bijvoorbeeld regelmatig uitvallen uit het arbeidsproces, heeft ook een impact op de maatschappij. En we hebben het al gezien, hè, dat eigenlijk reuma kan optreden op allerlei verschillende leeftijden. Het is van alle tijden, van alle mensen. Niemand krijgt de garantie dat hij het niet krijgt. Sommige aandoeningen komen meer voor bij vrouwen dan bij mannen. Andere aandoeningen komen meer voor bij mannen. Dat verschilt een beetje. Maar goed, het is een heel breed gebied waarvan je nooit zeker weet of je er niet meer van doen krijgt, linksom of rechtsom. Als je nu kijkt naar de zorg bij reumatische aandoeningen, dan gaat het eigenlijk om een paar dingen. Allereerst gaat het natuurlijk om behandeling. Er zijn een aantal aandoeningen die goed te behandelen zijn, of schoon ze niet te genezen zijn. En die behandeling bestaat voornamelijk uit medicamenten. Die medicamenten hebben een invloed op mensen. Ze hebben een invloed op hun functioneren, hebben een invloed op hun afweer bijvoorbeeld. Dus er hoort een stukje extra zorg bij. Mensen moeten heel goed weten wat ze doen. En dat zorgstuk, ja, dat is de aanvulling op een behandeling. Er zijn een aantal kenmerken van echt chronische zorg, wat eigenlijk de reumazorg is. Maar dat is in bredere zin zo. En dat is dat er steeds terugkerende contacten zijn met de hulpverlening. Mensen moeten vaker op controle, moeten regelmatig bloed laten controleren. Hè. Dat is eigenlijk iets wat hun hele leven lang doorgaat. Verder is de zorg, zeker in de reumatologie, vaak multidisciplinair. Er zijn artsen bij betrokken, verpleegkundigen bij betrokken, fysiotherapeuten, ja, soms ergotherapeuten. En dat vraagt dat al die mensen met elkaar samenwerken en goed communiceren en ook nog een keer goed met de betrokken personen communiceren. En wat ik al een beetje zei, die medicamenten bijvoorbeeld, die vragen dat mensen in staat zijn om zelf te weten wanneer de klachten die ze hebben horen bij het proces en dat het dan wel weer overgaat, of wanneer ze echt gewoon moeten bellen omdat er een dreigend probleem is. En dat noemen we zelfmanagement. Verder zie je de afgelopen decennia een tendens naar gedeelde besluitvorming. En dat is heel belangrijk, dus iets wat heel goed past in onze maatschappij, dat daar waar er niet hele zwart-witte keuzemogelijkheden zijn, dat je mensen betrekt in de besluitvorming. En als je mensen met een reumatische aandoening verschillende opties wil aanbieden voor een behandeling, betekent dat ook dat die mensen goed geïnformeerd moeten zijn, anders kunnen ze niet meedenken. En uiteindelijk is het ook nog zo dat het hebben van een aandoening en het braaf je pillen nemen en de behandelstrategie volgen een hele goede motivatie vraagt van mensen. En je kan je voorstellen dat als je iets wil verbeteren in de zorg, als je ziet dat er manco's zijn en je wil iets verbeteren in de zorg, dat je eigenlijk al deze punten in meer of mindere mate kan ingrijpen. Ik zal een tweetal voorbeelden geven. Eén voorbeeld, het gaat over een groep mensen die fibromyalgie hebben. En fibromyalgie, dat valt onder de reumatische aandoeningen, maar eigenlijk weten we helemaal niet precies wat er aan de hand is. Mensen hebben chronische pijn, chronische spierpijn met name, en daarnaast allerlei andere klachten, vermoeidheid speelt een rol, concentratiestoornissen.
En nogmaals, we weten niet goed wat er aan de hand is. We weten wel dat het merendeel van de mensen met fibromyalgie vrouw is. En we weten ook dat mensen geen schade oplopen in hun lichaam. En dat is prachtig natuurlijk, want hè, daarmee gaat er niets kapot. Maar het maakt het ook heel onzichtbaar. Het is heel erg een gevoel. En dat betekent dat mensen met fibromyalgie echt veelvuldig van doen hebben met onbegrip. Als je nu kijkt naar de zorg, hè, we weten niet wat het is, dus we kunnen het ook niet wegnemen. Betekent het dat de zorg zich richt op het mensen leren ermee om te gaan. En dat betekent vooral dat mensen moeten leren hun bewegingsapparaat goed te gebruiken, door een goede spiertraining, en hun energie goed te verdelen. En wat we zagen, zeker hier in de regio, was dat er niets was wat mensen kon ondersteunen bij het leren omgaan met die fibromyalgie. En daar hebben we een behandeling voor ontwikkeld. En als je een nieuwe behandeling ontwikkelt en je gaat dat uitproberen, moet je ook onderzoeken of het oplevert wat je er eigenlijk van verwacht. Dus wat we hebben gedaan, het is een multidisciplinaire behandeling die is ontwikkeld. Die kent allerlei facetten, een stukje fysiotherapie, maar er zit ook psychotherapie in. En het is een behandeling die 3 maanden duurt, 3,5 dagen per week, waarna een nazorgtraject van 9 maanden volgt. En in onderzoek vergelijk je een nieuwe behandeling met andere behandelingen. En in ons geval was dat een groep die aerobe oefeningen kreeg, aerobics. En dat programma was ook een groepsprogramma, duurde 3 maanden, maar was 2 keer in de week 1 uur. En we hebben de behandeling vergeleken met de gebruikelijke zorg. En in het geval van fibromyalgie is dat eigenlijk ontzettend variabel. Dat kan zijn fysiotherapie, pijnstilling, allerlei beweeggroepjes, praatgroepjes, whatever, alles bij elkaar, is heel variabel. En we hebben dat als volgt gedaan. Mensen die net gehoord hadden van de reumatoloog dat ze fibromyalgie hadden, werden gevraagd of ze mee wilden doen naar een studie naar het natuurlijk beloop van fibromyalgie. En uiteindelijk wilden 203 mensen daaraan meedoen. En die werden vervolgens door loting ingedeeld in 1 van die 3 behandelgroepen. Daarna werden ze gevraagd of ze deel wilden nemen aan die behandeling. En gedurende het hele traject hebben we op verschillende momenten metingen verricht. En de totale looptijd van de studie was 2 jaar. En we hebben gekeken naar verschillende dingen. We hebben in ieder geval geprobeerd om te kijken naar verschillen tussen de groepen, als het gaat om kwaliteit van leven bijvoorbeeld. Maar ook om ziekteverzuim en gebruik van gezondheidszorg. We hebben ook gekeken naar de kosten. Zo'n multidisciplinaire behandeling is duur, in vergelijking met andere behandelingen. Dus je wil ook heel graag weten of dat iets betekent in het verloop van de kosten voor de gezondheidszorg, maar ook voor patiënten zelf. En daarnaast wilden we heel graag weten of we kenmerken konden identificeren van mensen, aan het begin van de studie al, die een beetje konden voorspellen of ze zich aan het eind van de studie beter zouden voelen. Nou, wat we zagen eigenlijk was dat om te beginnen de interesse om deel te nemen aan de behandelingen tegenviel. Voor die multidisciplinaire groep waren dat zo'n 60% van de mensen die meededen en bij aerobe oefeningen was het echt nog minder. Dat is echt heel jammer. En we zagen dat de kwaliteit van leven steeg in die behandelgroepen en gelijkbreef bij gebruikelijke zorg. En dat het ziekteverzuim en het gebruik van de gezondheidszorg in alle 3 die groepen daalde. De verschillen tussen de groepen op het eind waren heel klein. Als we keken naar de kosten, dan zagen we dat die eigenlijk, vrijwel het verloop daarvan redelijk gelijk was in die 3 groepen. De kosten voor de gezondheidszorg die daalden een tijdje en stegen daarna weer wat. En de kosten voor patiënten, bijvoorbeeld voor behandelingen die niet werden vergoed, die stegen in de loop van de tijd. Maar ook hier waren de verschillen tussen de groepen heel erg klein. En uiteindelijk zagen we dat mensen die aan het begin van de studie werk hadden en mensen die echt ervoor kozen om deel te nemen aan een behandeling, dat die zich wel aan het eind van de behandeling, aan het eind van de studieperiode, beter voelden. Dus we dachten, je kan eigenlijk alleen maar zeggen dat we hele kleine verschillen hebben gezien tussen die groepen en dat we dus eigenlijk geen uitspraak kunnen doen over de effecten van die multidisciplinaire behandeling. We kunnen wel zeggen, daarom, dat je zo'n dure behandeling niet zomaar aan iedereen moet aanbieden. Dat is in ieder geval iets wat we geleerd hebben uit ons project. En verder dat het erop lijkt dat zoiets als werkbehoud, de aandacht voor werkbehoud, maar ook toch
ja, mensen iets van houvast bieden in de vorm van een behandeling, mogelijk wel bijdraagt aan het beter voelen van mensen. Dat is het stukje fibromyalgie. Een ander gedeelte van mijn verhaal gaat over zorg voor mensen met rheumatische aandoeningen die gepaard gaan met gewrichtsontstekingen. Dat zijn er verschillende. De meest bekende is rheumatoïde artritis. Ik weet niet of die term u wat zegt, maar in ieder geval, dat is een meer bekende vorm van reuma die gepaard gaat met gewrichtsontstekingen. En die ontstekingen veroorzaken wederom pijn en stijfheid in gewrichten. En deze aandoeningen, die berokkenen wel schade in het lichaam. Je vindt afwijkingen in het bloed, je vindt afwijkingen in de gewrichten, in de botten. En die ziektes moeten behandeld worden. Nou, die behandeling richt zich dan vooral om het voorkomen van gewrichtsschade. Vroeger werden mensen invalide, tegenwoordig gelukkig veel minder. Maar dat moeten we dan vooral ook proberen met die behandeling. En die bestaat vooral uit medicamenten. Maar mensen moeten ook leren hoe ze hun gewrichten een beetje kunnen ontlasten. En hoe ze hun energie goed kunnen verdelen. En ik had al gezegd daar straks dat het ondergaan van allerlei moeilijke behandelingen die consequenties hebben voor je lijf, dat dat ook een stukje zelfmanagement vraagt van patiënten. En een goede toegang tot de zorg, in het geval van nood. Nou, en dat is wat we zagen in de huidige, of in de zorg voordat we begonnen met deze projecten, dat er wel het een en ander mankeerde. Dan komt de verpleegkundige een beetje om de hoek kijken. Vroeger was de verpleegkundige zorg heel erg rondom directe zorg voor een patiënt. Iemand die zichzelf niet goed kon wassen, aankleden, die zichzelf niet goed kon verplaatsen, werd geholpen door verpleegkundigen. Tegenwoordig doen verpleegkundigen heel wat andere dingen. De echte fysieke zorg is veel minder nodig in het geval van reuma, gelukkig maar. Maar er zijn wel andere dingen die moeten gebeuren. En we zeggen ja, eigenlijk zijn we langzamerhand een beetje superneurs aan het worden. We zijn van alle markten thuis. En ik zal u heel kort aan de hand van een casus schetsen wat mijn werk bijvoorbeeld inhoudt. Er is een mevrouw van 32 jaar die als een kok werkt in een instelling. Heeft al een hele tijd gewrichtsklachten, is een paar keer naar de huisarts geweest, komt bij de reumatoloog. En uiteindelijk wordt gezegd, mevrouw, u hebt reumatoïde artritis. En dan stelt de reumatoloog een behandelplan voor. En mevrouw moet daarover gaan nadenken, moet zich gaan informeren. En met alle vragen wordt ze naar mij doorverwezen. Waarna we samen gaan kijken, nou ja, wat is dan nou die ziekte, wat betekent dat? Wat betekent dat voor de toekomst? Kan ik nog wel werken? Ik wil graag kinderen. Kan dat wel met die behandeling? Kan ik wel zelf voor mijn kinderen zorgen? Dat zijn allemaal vragen die wij proberen te beantwoorden samen met patiënten. En waarin we patiënten proberen te ondersteunen. Nou, in Nederland is dat heel variabel hoe verpleegkundigen worden ingezet. En als je breder kijkt over de grenzen, dan zijn er genoeg landen in Europa waar helemaal geen reumaverpleegkundige zorg is. Er is een Europese organisatie voor reumatologie, die heet EULAR, en die beoogt om kwalitatief goede reumazorg te bieden voor alle mensen, ongeacht of je nou in Maastricht woont of ergens in Boekarest in Roemenië. En wat er is gezegd is, van, nou, eigenlijk moeten er richtlijnen komen voor wat die verpleegkundige hoort te doen in de zorg. En dat is stap 1 geweest van het onderzoek wat we hebben gedaan, van het project wat we hebben gedaan. Binnen EULA is er een hele gestructureerde werkwijze voor. Er is een internationaal expertpanel samengesteld van allerlei deskundigen en die zijn ermee in de slag gegaan. We hebben eerst gekeken naar wat weten we nou eigenlijk over de bijdrage van verpleegkundigen aan de zorg. Wat vinden we daar voor onderzoeksgegevens van? Wat vinden we daarvoor bewijs van in de literatuur? En daarna hebben we die literatuur besproken. En heeft de werkgroep uiteindelijk aanbevelingen geformuleerd. Dat zijn er 10 geworden en die ga ik niet allemaal met u doorspreken, want dat is een heel gedoe. Ik ga er 1 uitlichten. Want wat we bijvoorbeeld in de literatuur zagen was, dat mensen die educatie, informatie en voorlichting hadden gekregen van verpleegkundigen, dat die beter op de hoogte waren van hun ziektebeeld, ook beter op de hoogte waren van mogelijke behandelingen en van wat ze zelf konden doen, om zo goed mogelijk te functioneren met hun reuma. En daarom luidde onze aanbeveling dan ook dat alle patiënten toegang dienen te hebben tot een verpleegkundige om educatie te krijgen.
Nou, dan heb je die aanbeveling en je wil natuurlijk heel graag dat iedereen er weet van heeft en dat iedereen ermee in de slag gaat. Dus daarom moet je ze verspreiden. En in de wetenschap doe je dat natuurlijk door het publiceren, hè? Dat doe je in internationale en nationale artikelen en door het presenteren. Maar we dachten, je moet ook meer doen, want hè, met presentaties en publicaties bereik je niet iedereen. Dus je moet actief gaan verspreiden. En dat hebben we gedaan door vragenlijsten uit te zetten via het internet. We hebben een hele groep reumaverpleegkundigen, reumatologen en patiënten gevraagd voor elke aanbeveling, ben je het hiermee eens? Ja of nee? Hè? Geef maar een cijfer van 0 tot 10. En wordt de zorg, zoals die nou in deze aanbeveling staat beschreven, wordt die ook toegepast in jouw eigen praktijk? En ook daar konden mensen aangeven van 0 tot 10. En verder hebben we gevraagd naar allerlei redenen. Als mensen zeiden, nou, ik ben het er niet helemaal mee eens. Ja, waarom dan niet? Of die zorg is er niet, waarom dan niet? Heb je een idee waarom? We wilden zoveel mogelijk landen in Europa bestrijken. Dus we hebben gezocht naar contactpersonen in een hele hoop landen. En we hebben die contactpersonen gevraagd, wil je deze vragenlijsten vertalen in de taal van jouw land? En wil je de link, die internetlink, verspreiden in jouw land? En dat is ook gebeurd. Uiteindelijk deden 22 landen in Europa mee en ook mensen in de Verenigde Staten hebben meegedaan. En het waren heel wat mensen, bijna 1000 verpleegkundigen, meer dan 500 reumatologen en meer dan 2000 patiënten. Dus meer dan 3500 mensen hebben hun mening gegeven over onze aanbevelingen. En je kunt zien aan de balkjes de hoogte van de mate van instemming. Je ziet dat de instemming met alle aanbevelingen in alle drie de groepen hoog was. Die varieerde ergens tussen de 8 en de 10, maar was in ieder geval hoog. Als je nu kijkt naar de toepassing, dan zie je dat het echt een heel stuk lager was. En in de groep van de verpleegkundigen viel het nog wel mee, maar dat is natuurlijk logisch, want die geven zelf de zorg. Dus dat valt er nog wel mee. Maar als je bijvoorbeeld naar de patiënten kijkt, dat zijn die groene balkjes, dan zie je dat bijvoorbeeld aanbeveling 5, dat gaat over psychosociale ondersteuning, dat patiënten hebben aangegeven, dat is er gewoon helemaal niet. Het merendeel van de patiënten heeft dat gezegd. Er zijn heel veel redenen gegeven waarom mensen zeiden, nou, ik ben het er niet helemaal mee eens. En verpleegkundigen zeiden bijvoorbeeld, ja, maar ja, ik heb zoveel verantwoordelijkheden, ik kan dat helemaal niet aan. En reumatologen zeiden, ja, kan die verpleegkundige dat wel, heeft hij wel voldoende kennis. En patiënten zeiden, ja, maar ja, als die verpleegkundige nou in dat proces iedere keer op de hoek komt kijken, kom ik dan nog wel bij mijn reumatoloog. Verlies ik daar het contact niet mee. En als het ging om redenen, nou ja, waarom wordt die zorg nou niet toegepast, dan zeiden verpleegkundigen, ja, we hebben gewoon geen tijd. We willen wel, maar we hebben geen tijd. En reumatologen en patiënten gaven aan, die verpleegkundigen zijn er gewoon helemaal niet voldoende. Al met al hebben we gezegd, nou, er is best bewijs dat die verpleegkundigen goede zorg leveren, dat die een bijdrage leveren aan goede zorg. Maar als je dat echt wil gaan implementeren, dat je wil zorgen dat er breder verpleegkundige zorg beschikbaar is, moet je daar van alles voor doen. Je moet investeren in het opleiden van goede verpleegkundigen in allerlei landen. Dus we hebben een scholingsagenda ontwikkeld. En we zagen ook dat er op onderdelen van de zorg eigenlijk nog helemaal niet zo goed bewijs was. Dus we hebben ook gezegd, er is verder onderzoek noodzakelijk. En we hebben een onderzoeksagenda daarvoor gemaakt. Ja, nou ja, dan kom je een beetje op het punt dat je zegt, ja, we zijn bezig geweest met zorgverbetering. Hebben we dat nou gerealiseerd? En als je kijkt naar het verhaal van de fibromyalgie, konden we zeggen, ja, we hebben eigenlijk niet echt kunnen zeggen dat die behandeling effectief was. Maar we zagen in dat hele project dat ja, er wel mensen waren die er heel veel baat bij hadden. En toen hebben we eigenlijk geconcludeerd van ja, de zorg voor mensen met fibromyalgie is echt maatwerk. Het is heel moeilijk om dat voor een grote groep mensen op dezelfde manier te regelen. Je hebt verschillende vormen van zorg nodig. En inmiddels zijn er verschillende vormen van zorg beschikbaar. Het multidisciplinaire programma is een beetje aangepast en kent nu twee varianten die via de revalidatiearts in Hoensbroek worden gegeven. Maar er is door de Nationale Vereniging voor Mensen met Fibromyalgie, de FES, is ook een cursus zelfmanagement ontwikkeld. En dat is iets wat ja, mogelijk ook een optie is voor sommige mensen. Daarnaast zijn er programma's in sportscholen, door fysiotherapeuten bijvoorbeeld,
Dus er zijn allerlei ontwikkelingen gaande en ik denk dat ons onderzoek daar zeker aan heeft bijgedragen. Als je kijkt naar de zorg voor mensen met gewrichtsontstekingen, dan zie je dat er gewoon heel veel beweging is in het internationale veld, met name allerlei landen waar eerst geen verpleegkundige zorg was. Die zijn nu verpleegkundigen op aan het leiden. Er wordt veel werk gemaakt van het geven van goede voorlichting. Verpleegkundigen worden betrokken bij de opstart van medicatie om mensen extra te kunnen begeleiden daarin. En verpleegkundigen participeren in controles. Dus er is heel veel beweging. Dit zijn van die hele typische reuma-handen, denk ik. Dus het is een plaatje wat heel veel mensen hebben van oeh, dat is echt reuma. En gelukkig zien we die handen niet meer zo veel. Maar dat komt omdat er toch al heel lang goed onderzoek wordt gedaan naar goede behandelingen. Ook naar het moment waarop je die behandeling moet inzetten, namelijk heel vroeg in het verhaal. En ja, daarmee in parallel loopt ook de ontwikkeling van de zorg, waar ook onderzoek nodig is om te kijken datgene wat we doen, dat ook inderdaad echt een meerwaarde heeft en dat het niet zomaar wat is wat we leuk bedenken en dan vervolgens maar door moet gaan. Ik dank u voor uw aandacht. Zijn er vragen of opmerkingen? Ja, ik had iets meer verwacht over zelfmanagement eigenlijk. Ja, ja. Het probleem met deze zelfmanagement, we zijn er nou in een werkgroep mee bezig, is dat eigenlijk als je praat over, ja, wat is dat nou eigenlijk, zelfmanagement? Dat is zo moeilijk. Dat is zo'n ingewikkeld concept. En eigenlijk weten we niet eens goed waar we over praten. Dus wat we nu gezegd hebben, want eigenlijk zeg je, nou ja, zelfmanagement wat mij betreft is het dat mensen in staat zijn om hun leven te leiden zoals zij dat willen. En hè, dat ze in staat zijn om keuzes te maken die hun bevallen. En ik vind dat de zorg daar ondersteunend aan moet zijn. En vaak is het zo dat zelfmanagement een beetje snel erop neerkomt van ja, zoek het ook maar zelf uit. En dat vind ik zeker niet het geval. Als je kijkt naar wat er nu bijvoorbeeld, er is heel lang zo'n concept van gezondheid geweest. Van de afwezigheid van ziekte, ja, dat is een utopie. Hè? We worden allemaal ouder en iedereen krijgt wel wat. En tegenwoordig wordt eigenlijk veel meer uitgegaan van ja, de mate waarin je je gezond voelt hangt eigenlijk af van de mate waarin je in staat bent om iedere keer weer te kijken hoe het leven voor jou op dat moment is en er zo goed mogelijk in te functioneren op jouw manier. En daar sluit het idee van zelfmanagement gewoon heel mooi bij aan, vind ik. Nou, dus het is een lastig concept. Dus wat we nu bijvoorbeeld in Nederland willen gaan doen in de reumatologie, is dat we echt met groepen patiënten, maar ook met groepen zorgprofessionals gaan definiëren van ja, maar wat bedoel je nou precies? Wat is nou precies wat je nodig hebt en hoe? Want dat is denk ik bijna ook gewoon iets wat een beetje individueel bepaald wordt. Maar je zal daar wel op een gegeven moment samen naar moeten zoeken van hoe kan je dat nou in kaart brengen. Er zijn wel wat ontwikkelingen geweest de laatste jaren, hè, ideeën in ieder geval een duidelijk zorgplan, behandelplan, zeg maar, wat samen met mensen wordt opgesteld, hè, waardoor je gewoon als patiënt in dit geval wat meer grip hebt op het verhaal. Dat is wat hier staat. Ja. Hier staat het als feit, een draai bij tot. Ja. We zijn daar nog niet zo ver mee. Nee. Nou ja, dat kijk, als je zegt van ik zat hier te denken in, ja. Zoals mensen met suikerziekte, ja. Die eigenlijk best wel heel erg onafhankelijk van verpleegkundige en zo kunnen functioneren. Ja. En die hoeven maar één keer in de paar maanden bij een verpleegkundige langs te komen. En bij Rumma is dat toch. Ja, ben je veel meer afhankelijk van. Nou, we willen dat gaan veranderen. Hè? Ja, maar dat had ik gedacht. Ja, zeg maar, Nou, daar gaat het ook uiteindelijk naartoe, hè? Mm-hmm. Daar gaat het naartoe, hoor. Mm-hmm. Maar wij zijn gewoon nog niet zo ver. Mm-hmm. We zijn echt nog niet zo ver. En ik denk wat er bij de diabeteszorg is gebeurd, is dat ze eigenlijk al, zeg een jaar of 15 geleden, zijn ze echt al begonnen met het definiëren van hun zorg.
En dat is iets wat in de reumatologie, dat is een enorme beweging geweest in behandeling, behandelingsopties, waardoor die zorg totaal veranderd is. En dat heeft het denk ik een beetje ingewikkeld gemaakt. Uiteindelijk gaat het daar naartoe. Ik bedoel, dat past ook in onze maatschappij voor alle mensen met chronische aandoeningen. Hè. Nee. Naarmate je ouder wordt, is de kans dat je er meer dan één krijgt ook nog eens een keer een stuk groter. Dus het wordt alleen maar belangrijker hoor. Ja, zeker weten. Maar moet eerst heel lang geïnvesteerd worden voordat het kan. Ja. Dat is ook zo. Ja. En een van de voorwaarden van zelfmanagement is uiteindelijk toch gewoon dat je op zijn minst goed geïnformeerd bent. Hè. Dat is eigenlijk het startpunt. Ja. Nou, dat is in ieder geval iets waar we nu flinke slagen in gemaakt hebben. En de vervolgstappen, ja. Ja, als er 100 soorten zijn. Ja. Ja. Het is niet iets wat je van vandaag of morgen hebt geregeld. Maar het is een combinatie van dingen hoor. Het is niet zo van, ja goed, we zitten nu hier en dus hebben we nog 10 jaar voor de boeg of zo. We kunnen heel veel gebruik maken van ontwikkelingen die er al geweest zijn en dat doen we ook.